Nou, mijn laatst recente single die is 20 november uitgekomen. Vorig jaar alweer. En die heeft tot volgens mij 14 dagen geleden nog volop in de lijsten gestaan. Nederlandstalige lijsten. Dus bijzonder lang. Dus november, december, januari, februari, maart. Dus bijna 5 maanden. Meer dan 5 maanden. En daar ben ik wel zo blij mee. Het liedje heet Bij ons in Brabant. En ja, in Brabant werkt hij. Ja, we hadden al enkele live liederen. Het leven is goed in Brabantse land en Brabantse nachten zijn lang. En Guus had natuurlijk ook nog die hit. En dan ga je iets zoeken en dat was nog best wel makkelijk. Maar volgens mij, een plaat heeft altijd zijn tijd nodig. Later Zon niet hard was ook niet op de eerste dag een hit. Dat heeft ook jaren geduurd. En ik ben er wel van overtuigd dat deze plaat ook gaat doen. Ja, er zit van alles in de pen en verschillende demo's gemaakt de afgelopen weken. En dan gaan we daar een keuze uit maken. En het zal hoogstwaarschijnlijk, de zomer komt eraan, dat ik net al zei, het zal hoogstwaarschijnlijk toch wel een uptempo worden. Gewoon een vrolijke noot. Dat werkt in de regel bij mij wel heel erg goed, moet ik zeggen. Ik vind het heel leuk om te doen, liedjes schrijven. En ja, ik doe het nog steeds met liefde en plezier. En we gaan er vol tegenaan om in eind mei met een goede plaat te komen. Ik schrijf af en toe wel voor andere artiesten. Bijvoorbeeld een liedje van Gordon heb ik geschreven destijds. Nummer 1 hit. Na 23 jaar kon ik maar even bij je zijn. Had hij een liedje van mij. En voor de verder, ik krijg wel veel aanvragen ervoor om dit te doen, maar ik heb er ook niet alle tijd voor. En daar staat voor andere artiesten schrijven staat op een laag pitje, want ik kan het eigenlijk niet op commando. Je moet hem niet onder druk zetten, want dan kan ik het niet meer. Dus, maar soms komen er goede ideeën uit.